En wat vindt u daar van Ron Jans? Een hele goede trainer. Een goede trainer? Ja. En dan komt hij hier aan zijn voorlezen voor die. Ja. Hoe is dat? Cool. Ik heb dit ook nog met allemaal handtekeningen. Dus dat is een echte fan? Ja. En dan komt Ron Jans hier aan zijn cels voorlezen. Hoe is dat? Ja, leuk. Ja. Ja, best wel spannend. Hoe is dat spannend? Nou, ik ben gewoon grote fan van Heerenveen, dus vind ik het wel cool dat hij komt. Gisteravond, voordat ik ga slapen, ga ik altijd lezen. Ja, gooi maar om meneer. heb ik dit verhaal even gelezen. En eigenlijk dit verhaal, dat gaat ook over mij. En over mijn vrouw. En wij hebben 3 zoons. Daan, Koen en Luc. En dit gaat over een familie beren. Dus eigenlijk, en dan ga ik ook tijdens het verhaal een beetje wat dingen veranderen. Dan laat ik ook iets horen over hoe het bij ons thuis eraan toe gaat. Ik heb even wat hulp nodig. Dat is een bril. Allemaal de liefste. Voorlezen voor de band. Ga je er thuis ook altijd in voor eigen band? Ik heb wel voorgelezen en verhaaltjes verteld. Maar de jongens zijn nu 18, 21 en 24 bij ons. Dus die mogen nou zelf lezen. Maar wat zijn de favoriete boeken van jouw band? Nou, ik weet wel dat, en dan heb ik het niet alleen over de stripboeken, maar ik heb ik geloof dat Karl May zo'n beetje 52 boeken heeft geschreven. Allemaal over Winnetou en Old Shatterhand, maar ook over allerlei verhalen in het Midden-Oosten. Kara Ben-Nemzi. En die heb ik denk van 52 heb ik er zo'n 40 gelezen. Nou, wij willen natuurlijk heel graag weer eens aandacht vragen voor het voorlezen. Voorlezen is enorm leuk, maar het is ook heel belangrijk voor de taalontwikkeling van BN. En het onderzoek doet ik blikken dat BN dit uit gezin komen wij een hoop voorlezen worden. Ik taalvaardiger binnen en dan ben we het net een hoop bij voorlezen worden. Ja, en met Ron Jans hebben we een aansprekende persoonlijkheid binnengekomen. BN die ben fan en supporter van de SC Heerenveen. En hij heeft Boppe dat een onderwijsachtergrond. Dus het leek u wel heel leuk om hem te vragen om je vat te lezen voor de BN. Wie het van jou net wat pijnlijk, want jou bent een Cambuur-fan. Ja, ik ben een enorme Cambuur-fan. Maar goed, je moet wat van de BN hoor hebben. En vandaar dat ik contact zocht met Heerenveen. En die weer stonden er heel even voor wie samenkleed. Dus enorm leuk. Maar nu beginnen de nationale voorleesdagen morgen pas. Ja, dat klopt. Maar ja, Ron Jans weer morgen helaas net beschikbaar. En ja, omdat de BN het enorm leuk vond dat hij komen zou, hebben we zijn nou, dan durft op die. Zie je dat kan wat u betreft lekker goed. En je vindt het dan net slim om deze traditie te terugbrengen? Nou, traditie is minder om zijn dan even traprutsen te worden. Hè? Dus wij vinden dat prima zo. Op een avond, toen mama beer Mario haar beertjes kwam instoppen en zei: jullie zijn de liefste beertjes van de hele wereld, vroegen de beertjes opeens: echt waar, mama? Echt waar, zei mama. Maar hoe kun je dat dan weten, mama? Hoe weet je nou dat wij de liefste beertjes van de hele wereld zijn? Want er zijn zoveel beertjes. Nou, dat heeft papa mij verteld. En wat papa zegt, wat papa Ron zegt, dat is altijd waar. En de liefste beertjes van de hele wereld gingen blij en tevreden slapen. Want dat was het beste antwoord wat ze konden krijgen. Hoe vond je het? Leuk. En Ron Jan is gewoon die kan beter lezen dan mijn moeder en dan mijn vader. Zo? Ik ben een hele fan van Heerenveen, want ik zit ook op voetbal, maar niet van Heerenveen. Maar ik heb gewoon een ketting en een shirt van Heerenveen. Dus Ron Jans, maar ik wil eens bij die thuis komen om voor te lezen. Ja.